Er zijn nog altijd veel vragen rondom het ingestorte dak van zwembad De Berkt in Baarlo. Afgelopen vrijdag kwam het dak naar beneden. Een paar uur daarvoor waren badgasten al geëvacueerd. De hulpdiensten werden niet gealarmeerd toen het misging. Gasten van het vakantiepark zijn inmiddels vertrokken, mede uit onvrede over de opstelling van de Oostappengroep. Dat is de eigenaar van De Berkt. Die reageert namelijk nergens op. We gaan naar verslaggever Frank Monen in Baarlo. Frank, de gemeente Peel en Maas, die zou ook nog met een reactie komen. Hebben ze inmiddels gereageerd? Ja, is net binnen de reactie per mail. Daarin staat als eerste dat zij ook verbaasd zijn over het feit dat afgelopen vrijdag de hulpdiensten niet zijn ingeschakeld bij toch wel een heftig incident. Er waren weliswaar geen gewonden. Maar goed, de brandweer moet toch altijd wel controleren of de situatie veilig is. Dat is niet gebeurd. Afgelopen zaterdag kwam het nieuws zelfs pas naar buiten via L1 toen de beelden online kwamen. Toen is ook de gemeente in actie gekomen. Inmiddels zijn er 2 controles ook uitgevoerd ter plekke. Dat was zaterdag en vandaag. En daaruit is gebleken dat de situatie ter plekke veilig is. Dus het park kan open blijven, zo concludeert de gemeente. Maar, zo zegt diezelfde gemeente, mocht het zwembad nog een keer open gaan, er is namelijk ook nog een zwembad wat wel nog intact is, dan moet daar wel goedkeuring aan worden verleend. Dan moet een bedrijf, een onafhankelijk bureau, de constructie goedkeuren. Dat is ook richting de eigenaar van het park vandaag medegedeeld. Nou, verder benadrukt de gemeente dat de eigenaar ook verantwoordelijk is voor de veiligheid. Je zou ook nog een onderzoek verwachten van de arbeidsinspectie ter plekke. Maar dat onderzoek komt er niet omdat er gelukkig geen gewonden zijn gevallen. En de gemeente laat ook nog weten dat de vergunning die jaren geleden is verleend, dat is in de jaren 80 gebeurd, dat die nog wordt opgevraagd en dat daar nadrukkelijk nog naar wordt gekeken. Frank Monen in Baarlo, dankjewel.